Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. In deze video ga ik je even 2 uitspraken van Donald Trump laten zien. En die uitspraken geven goed aan wat zijn niveau van kennis over de economie is. En de eerste uitspraak is deze. Because business has slowed down, as you mentioned, we're seeing as a result the ports here in the U.S. the traffic has really slowed, and now thousands of dock workers and truck drivers are worried about their jobs. That means we lose less money. You know, when I see that, that means we lose less money. En wat we hier dus horen van hem is dat in feite import slecht is en export goed. Want dat is uiteindelijk het resultaat van wat hij hier heeft gezegd. En dat is een kleuterniveau van de economiekennis. Want import is ook handel. En is ook goed voor je bedrijf, voor je land, voor alles. Nou, waarom zeg ik bedrijf? Stel je even voor, we kijken naar het bedrijf Apple. Apple produceert heel veel producten. iPhone, iPad, dat soort zaken. Een heleboel spullen die ze hebben. Die ontwerpen ze in de Verenigde Staten. Dan gaat dat ontwerp naar China, waar ze het uiteindelijk maken. Dat eindproduct gaat op een containerschip naar de Verenigde Staten. Dat schip komt dus nu op dit moment niet meer aan in de Verenigde Staten, want er is een importheffing van 145%. Dus voor Apple een enorme ramp. En vandaar dat de uitspraak van Trump zo dom is. Want de grote marge zit natuurlijk op het eindproduct. En Apple wil die iPhones en iPads over heel de wereld gaan verkopen. Ja, dat kan dus nu niet, want er komt niks meer binnen. Dus nu zal Apple vanuit China de spullen moeten gaan versturen naar een Europa en dergelijke. Dus er is minder werk in de Verenigde Staten. Maar er is nog veel meer werk verloren gaan in de Verenigde Staten, want dat schip komt niet aan in de haven. Dus in de haven is er geen werk. Er komt geen trein om de spullen weg te halen of geen vrachtwagen om de spullen uit de haven weg te halen. Dus dat is weg. De importeurs hebben geen werk. En dan vervolgens komt het spul niet in de winkels. Dus daar is ook geen werk. Dus dat schip wat niet in de haven komt, is een enorme aderlating voor de Amerikaanse economie. Nou, de tweede uitspraak van Trump is deze. China was making over $1 trillion, 1.1 trillion in my opinion. You know, different numbers from 500 billion to a trillion or $1 trillion. I think it was 1.1 trillion. And frankly, if we didn't do business, we would have been better off. Okay, you understand that. So when you say it slowed down, that's a good thing, not a bad thing. En we zien hier dus dat Trump eigenlijk zegt, handel met China is verlies voor ons. Nou, dat is dus ook onzin, want die handel met China is juist heel erg goed. Want we kunnen goedkoper produceren door het in China te laten maken. Heel veel van die producten moet nog veel werk aan verrichten, handwerk. Maar het is ook vervuilend. Wij hebben ervoor gekozen als samenleving om onze samenleving schoner te maken. Nou, dat is een van de dingen. Die was dus van, nou, dan moeten we de bedrijven die vervuilend werk doen, die moeten we maar exporteren. Nou, die zijn naar China gegaan, want er was handel, was heel goed en arbeid was heel goedkoop. Dus dat hebben we zelf gedaan, dat hebben de bedrijven ook gedaan. Wij willen in de winkel goedkope producten, wij willen daar niks voor uitgeven. We zeggen wel van, nee, maar het moet allemaal goed zijn. Maar uiteindelijk, ze hebben laatst een test gedaan in de Verenigde Staten, waarbij mensen zeggen, nee, ik koop wel Amerikaans. Dat doen ze dus uiteindelijk niet. Ze kopen het goedkoopste product. En dat maakt dus dat eigenlijk die producten in China gemaakt moeten worden. Dus op het moment dat ik noem maar even wat, een Milwaukee, dat is een Amerikaans product, gereedschappen. Als die zegt, ja, wij gaan het nu helemaal in de Verenigde Staten maken, dan wordt zo'n product nog duurder dan het al is. En het is al een duur merk in feite. Nou ja, dan gaan mensen dus niet kopen. En dat hebben ze getest en dat is zo gebleken. Dus ze moeten wel produceren in China, want het is daar goedkoper. Dus op het moment dat Trump zegt van, nou ja, we moeten geen handel met China doen, zegt hij eigenlijk, we gaan de Amerikaanse economie naar de knop helpen. En het is diep triest dat de Republikeinen in de Verenigde Staten zo'n intellectueel naakt president aan het volgen zijn.
Hij heeft er geen verstand van. Hij heeft geen inzicht in de economie. Maar hij bepaalt nu wel het beleid. Nou, dat kan niet anders dan een enorme ramp worden. Zeker omdat die Republikeinen allemaal ja-knikkers zijn om hem heen. En dan kunnen we wel zeggen aan Scott Bessent, ja, dat is iemand met, dat is ook een ja-knikker. Die doet misschien wel nog een beetje achter de rug van Trump nog zijn best om toch nog een beetje te sturen. Maar uiteindelijk is het gewoon een enorme ja-knikker. Kijk maar naar hoe die in de pers te woord staat. En hoe die dan toch maar zo vriendelijk mogelijk voor Trump blijft antwoorden. En doet alsof het allemaal heel ingewikkeld is. Nee, het is niet heel ingewikkeld, maar je bent een blinde aan het volgen. Een economische kennis zijn de blinden. En ja, dat feit, dat maakt dat we naar een economische ramp toe aan het stevenen zijn. En daar kan je niks aan veranderen, zolang ze niet die man tegenhouden. En dat lijkt er niet op dat ze dat gaan doen. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Je moet daarvoor natuurlijk wel ingelogd zijn in je YouTube-account. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!